Goedenavond en leuk dat u kijkt naar Robocup TV Sport. Vandaag heeft het sokkerteam van Tech United hun eerste wedstrijden gespeeld. En dat ging niet geheel zonder overwinningen. We gaan naar de eerste wedstrijd. Dat was tegen ASML en resulteerde in een 12-0 winst voor Tech United. Simpele wedstrijd, goede ballen, goede wedstrijd. Dan de tweede wedstrijd. Deze was tegen Nubot. Resulteerde in een 8-0 winst. Zeer mooie goals, zoals deze hier. Simpele wedstrijd, simpele overwinning. De volgende wedstrijd was tegen het Portugese Cambada. Een oude tegenstander die we al vaak getroffen hebben. Wat heeft geresulteerd in winst en verlies aan beide kanten. Verdedigend zeer sterk, dus heeft het eerste goal een tijdje op zich laten wachten. Maar dit resulteerde toch in een 1-0 winst voor Tech United. Dan de vierde en laatste wedstrijd van vandaag en die was tegen Warden. Een rivaal die we al vaak gezien hebben in de finale. Ging allemaal goed, tot de eerste helft stond het 3-2. Het ging er hard aan toe, zij zijn supersnel, er werd goed verdedigd van beide kanten. Maar in de tweede helft zijn er 3 doelpunten gevallen en het resulteerde in 6-2 overwinning voor Tech United. Oh, het spijt me, ik corrigeer mezelf even, ik hoor net dat het een 6-3 overwinning was. Maar goed, de winst telt en die is binnen. Dit was Robocup TV Sport voor vandaag. Ik hoop dat u genoten heeft. Ik heb namelijk wel genoten van jullie. Tot ziens.